Messcherpe zon speelt droogte op doodshoren. Maar diep in de ingewanden van de savanne droomt de geest van de put van het oogstfeest. Ik wil graag gaan zaaien, maar nog steeds geen druppel op aan. Droog. Trommel, je hebt me altijd geholpen met de regen. Help me deze keer ook om het regenen te roepen. Ja, ik heb die man van jou gevraagd om me te komen helpen, maar volgens mij is hij nog in zijn nest blijven liggen. Ronnie, que wat nou, hè? Ai, Rosa. Wat is er mis met je? Je zou toch je opa helpen? Ai, Nee, je bent Rosa. thuis gebleven. Kijk, als jij dit helemaal zo goed weet, waarom ga jij het niet doen, hè? Kiko aan met in kwasi. Moet ik jou opa gaan Wat moet helpen? ik doen? Wat moet ik met deze mango's doen? Wil je de zon laten staan? Ronnie, je weet, we moeten dingen verkopen. Ik moet gaan verkopen, Marre. We hebben geld nodig. Cent. Geld. Jezus, man. Opa, wat daar? Vader. Ronnie, je bent weer te laat. Je kan zeker niet opstaan. Pak snel die jappie, want de zon is fel. Wacht, opa, wacht niet, man. Ik heb de bladen uit mijn handen staan, opa. Misschien maakt het voor jou niet meer uit. Maar ik wil wel een mooie vrouw zeggen kunnen steken. Wat heb ik gedaan? Ik vind het nog steken. Mooie gezochtje, gezichten, vrouwen strelen. Laat die rossen van je niet horen. Ik hoop dat jij niet vanuit gaat dat ik hier deze dag ga staan. Hallo, opa. Staan. Werken, Ronnie. Als je nooit meer wil werken, dan moet je meedoen aan deze loterij. Bietje, bietje, bin compra. Prietje. Hoeveel loten wil je? Nou, ik zou wel alles van u willen kopen, maar ik heb nu geen geld. Dan komen ze niet en dan betaal ik je later. Je bent niet goed geweest, toch? Opa, ik moet gaan. Ik heb nog dingen te doen. Jeugd van tegenwoordig, hè? Ze doet alles voor geld behalve werk. Hampo. Waar kan ik geld vandaan halen? En ik zit echt ook niet voor me om de hele dag te staan metselen of dat soort dingen. Als je geld wilt, dan moet je slim zijn. Wees creatief. Op sommige plekken hebben ze zoveel. Gouden armbanden, gouden ring. Die kunnen wel wat missen, hoor. Ronnie, Lanta. Ai, Rosa. Weet je, ik zat te denken, hè. Wat? Waarom ga je geen kranten aan de kant van de weg gaan verkopen? Kranten Snacks, verkopen. drinken, iets. Rosa, ik ben Ronnie. Ronnie doet die dingen niet. Ronnie doet die dingen niet. Ronnie. Ronnie doet die dingen niet. En ik wel. Ik moet wel dingen gaan doen, iets Ik gaan wil, doen. Rosa. Verzin jij nou eens een keer iets? Want we hebben geen geld meer, Ronnie. En ik kan dit niet meer. Ik kom steeds met ideeën, met dingen. Ik verzin steeds iets. Doe jij eens een keer zwart. Rosa. Nee, weet je wat? Luister. Nee, Rosa. laat me los. Ik ben het nu Rosa. zat. Luister. Het is over en het Luister. is klaar. Rosa. Nee. Zoveel hangt onweer boven de stad.
nagels van deze roofvogel zijn bliksemflitsen. Maar ja, als roofvogel hangt onweer boven de stad. Hé Ronnie, wat is er aan de hand? Ai, Tantje. Rosetta is niet moeilijk. Ze klaagt dat geen geld naar huis brengt, Tantje. Ik moet geld verdienen. Maak je geen zorgen, joh. Je vindt wel wat. Misschien kan je ergens een baan vinden. Wees eens slim. Werken is niks voor jou. Wees eens creatief. Weet je wat? Ik heb wel 1000 gulden voor jou. Voor die oude trommel van je opa. Goeie deal, toch? Ik kreeg net een idee. Misschien kan je geld verdienen door iets te verkopen. Iets verkopen. Maar ik heb niks. Dan moet je iets zoeken wat geld waard is. Wat dan? De trommel van je opa! Eindelijk geregeld. Nu kan ik gaan zaaien. Wie ben je? Het maakt niet uit wie ik ben. Ik zie hier een prachtige antieke trommel. Zo eentje wil ik maken. Hij is ervan nog te koop. En ik heb 1000 gulden. Ik heb het hier achtergelaten en nu is hij weg. Is er een oude antieke taboe dat ik... Ik heb het geld. Nee, nee van. De trommel is van mij. Geesten van slaven dwalen over verlaten plantages. Klapperende ramen, bam, bam, bam. Verhalen haperend over knallende zweepslagen. En takken, zwaar beladen van nare herinneringen. Wiegen zacht op lome passaat. Geesten van slaven dolen over droge plantage. Til hem op. Opa, sta op. Ah, zie. Wat heb ik gedaan? Bragadam, bragadam, bragadam. Wie zijn deze trommels? Bragadam, bragadam, bragadam. Zijn dat stemmen van overledenen? Bragadam, bragadam, bragadam. Of is het mijn eigen kloppend hart? Bam, bam, bam. Wie zijn deze trommels?
Nu heb je spijt. Maar toen ik je influisterde dat je de trommel moest stelen, toen wou ik maar al te snel doen. Jij hebt me net geluisterd. Ami, wie ik? Nee, ik ben de dood. La muerte. En nu ik deze trommel heb, zullen jullie gewassen verdrogen. Geen stoot, regenplansjes meer. Nee, maar maak je geen zorgen om. Zelfs toen het regende, wachtte jij er niks. Wat kan ik in hemelsnaam doen om dit ongedaan te maken? Kale vlakte van mijn hand, razen als bezetenen. Twee op hol geslagen paarden. Boedoem, boedoem, boedoem. Een wit en een zwart paard. Boedoem, boedoem, boedoem. Wie is het wit paard, wie is het zwart paard? Is het wit paard de ontembare liefde? En is het zwart paard de onbeheersbare dood? Dat is waar. Het enige wat ik kan doen, is de liefde tegenover de dood stellen. Ik moet Rosa gaan zoeken. Dame un sunchiro, samsunchi, mi boca cole para, mi rosa. Dame un sunchiro, samsunchi, no me mira loco, dame que tal vez pasando, toque por favor. Veranderd. Je zegt altijd dat je verandert en je Rosa. verandert helemaal niet. Rosa, elke zucht van jou is voor mij een orkaan. Elke zucht van jou, voor mij een orkaan. Een orkaan, elke zucht van jou. Een orkaan waarbij zelfs orkaan Louis, ach Louis, maar een briesje is. En elke wisseling in jouw stem, voor mij een symfonie. Een symfonie, elke wisseling in jouw stem. Een symfonie waarbij zij een symfonie van Beethoven, ach Beethoven, maar een riedeltje is. En elke glimlach van jou is voor mij een haven. Een haven, elke glimlach van jou. Een haven waarbij zelfs de haven van Rotterdam, ach Rotterdam, maar een piertje is. En elk woord van jou is voor mij het laatste woord. Wat ben je kunnen doen? Dat taboe van je opa. Je weet, ik had het nooit mogen doen, Rosa. Ik wou gewoon de indruk op jou doen met mooie spullen of Mooie zo. spullen. Ik geef niet om mooie spullen, Ronnie. Weet je wat, Rosa? Misschien klinkt het een beetje gek, maar het enige wat we kunnen doen, is onze liefde tegenover de dood stellen, Rosa. Als dat moord, dan vindt ze morto. Oh, dat is het taboe van je opa. Kijk, we moeten een nieuwe taboe maken voor opa. Je moet dat doen, een taboe maken voor opa. Onder messcherpe zon speelt droogte op doodshoren. Maar diep in de ingewanden van de savanne, als ware het smokkelwaar of een goed bewaard geheim, droomt de geest van de put van het oogstfeest. Los